Dag beste kijkers, vandaag ben ik te gast bij Marjin Wong Swisang. En dat is de eigenaresse van Z Takeout, zeg ik het goed? Zeker, ja, Z Takeout. Marjin, hoe gaat het met je? Ja, gaat goed hoor, heel goed. Je ziet er stralend uit. Dankjewel. Hoe lang zijn jullie al gevestigd hier? We zijn begin februari hier begonnen bij Z Takeout aan de single. Tijdsgeest, dat is 2021. 2021, moeilijk ja. Jaar om te ondernemen, ja. Maar toch. Maar toch, vertel. Inderdaad. Ja, dus inderdaad, midden in de coronatijd zijn we al hier begonnen. Ja, hoe begon het, hè? Nou, heel spannend eigenlijk. Mijn man kreeg een telefoontje van een collega van hem. Van, hé, er is een pand aan de single, een mooi pand, te huur. Wil je niet wat doen? Want hij wist dat hij, die collega wist dat mijn man en ik wat wilden beginnen in de horeca, hè? Een Surinaams restaurant of zo. Dus zodoende is het eigenlijk gaan rollen. En de single, ik bedoel, dat is niet de eerste of minste geringste plaats in Amsterdam. Wat kan je me een beetje over de omgeving vertellen? Ja. Ik weet dat hier achter de Dam zit, de Kalverstraat. Ja, zeker, zeker. Toplocatie. Vertel me een beetje over de buurt. Over de buurt, ja. Dus toen we dat zagen van wauw, mooie locatie aan de single, hartje Amsterdam. Hè, waren we helemaal verkocht eigenlijk. We waren helemaal verkocht van hé, hier kan je lekker langs de grachten. Hè, we zitten langs de single. Heel vlakbij is de Kalverstraat waar mensen echt lekker kunnen shoppen. En, en als je lekker bent uitgeshopt, lust je lekker een Surinaamse soto of een broodje, noem maar op. Dus zo in die gedachte hadden wij. En de Dam is ook hier vlakbij. 10 minuten lopen, zit je lekker op de Dam. Ik volg je natuurlijk al een tijdje vanaf Instagram. Ja. En we hebben het over Surinaams eten, maar we hebben het niet over zomaar Surinaams eten. Mm. Want bijvoorbeeld een voorbeeld, de Marcoussasap. Wat kan je me vertellen over jouw Marcoussasap? Ja. Deze Marcoussasap is heel bijzonder. Nou, in Suriname zijn we ook aan het planten. Ik heb een citrus aanplant, waaronder dus ook de Marcoussa. En deze Marcoussa komt dus helemaal uit Suriname. Ja, en ja. Dat is dus je eigen productie? Eigen productie, we planten. We hebben ongeveer, 3 blokken van ongeveer 60 bij 60 vierkante meter. Welke omgeving is uw naam? Aan de Santo Polderweg, Wanica. Alle ruimte? Ja. Beetje boeite? Een beetje boeite, heel erg boeite, ja, mooi, inderdaad. En daar planten we dus Marcoussa. Maar behalve Marcoussa planten we ook nog podociri en sinaasappel, lemmetjes, lemons, avocado, zuurzak. En biologisch heb ik begrepen. Zo biologisch dus mogelijk. Dus ja. Wat kan je bijvoorbeeld vertellen over die lekkere pindasaus? Zeker, ik heb het net geproefd, maar nou, het smaakt anders. Ja. Waarom? Nou, wij maken alles, tenminste, from scratch, als je het wil noemen. Echt vanaf het begin, we malen de pinda's. Hè. Echt de pinda's. Het is geen pindakaas, laat maar dat zo zeggen. Het is echt Surinaamse pindasaus maak ik. Echt from scratch, van de pinda's. Tot het eindresultaat. En hoe, van waar komt je passie voor koken? Ja, hoe zal ik het vertellen? Ik heb veel geleerd. Uit, ik heb heel veel geleerd van mijn oma en tantes, heel veel tantes. Mijn moeder heeft me ook wel heel veel geleerd, maar eigenlijk is het meer van de tantes en de oma's gekomen. Want je heet Wong Swisang. Bijna like one sweet son. Ja. Uit hoeveel culturen besta je uit de Surinaamse culturen? Want volgens mij heb je alle ingrediënten in je. Zo, bijna. Nou ja, mijn moeder is Javaans. Ja. En mijn vader is een half bloedje. Dus Creools en een beetje blank bloed, een beetje van alles. Hè? Ja, Moxie. Ja. Mijn vader is een ready man, hè, zo je het wil noemen. Ja. Maar mijn vader is een klaver. Dus mijn meisjesnaam is Klaver. Ja. Okay. Dus ik ben Marjin Wong Swisang Klaver. Dus van alles zit er een beetje in, inderdaad. Maar de meeste dingen die we hier bij Z Takeout hebben, is inderdaad Surinaams Javaans. De tillo, de bakabana, de bami, nasi. Maar we hebben ook roti, hoor. Ja, dus, ik kijk mee. Ik ga bijvoorbeeld bij de specialiteiten kijken. De set specials. Yang Patu Oma Style. Yes. Moxalesi, vertel me een beetje daarover. Ja, dat is onze heerlijke Moxalesi. Dat is echt een typisch Surinaams gerecht. Hè? Je hebt verschillende soorten Moxalesi's. Wij maken onze Moxalesi met massoes. Dat is dat gele dingetje, poeder, gele poeder. Ja. En ook met jarpissi zit erin. En gerookte kipfilet en lekkere zoutvlees. Andere begin keer met jou. Overschotel jodensavanna. Ja. Sandati. Dat is onze lekkere rijst met pom. Onze bekende pom.
Ja, ik zou geen keuze weten te maken. Nee, Nauta Combi Kip. Yes, dat is onze roti. We hebben al onze gerechten een speciale naam gegeven. Echt een typisch Surinaamse naam. Nauta betekent eigenlijk een Hindustaans feest. Hè? Feestje, ja. Drie dagen lang, sorry. Ja. En ja, en dat stamt dus uit van de roti, hè? Ja. Dat is Hindustaans gerecht, dus ja. Vandaar dat we dat Nauta Combo hebben genoemd. Wat leuk, joh. En kijk, pom, die stamt af van de Joden, hè? En daarom zeggen we is een ovenschotel van pomtaier, dus is een ovenschotel, noemen we dan Joden Savanna. Vandaar. Dus je bent niet een product die in de supermarkt staat met het etiket Suriname erop? Nee, absoluut niet. Maar jij weet niet. Ook alles te vertellen van waar de gerechten vandaan komen, hoe ze ontstaan en hoe je ze met liefde bereidt. Wat kan je een beetje vertellen over het team? Wie zit allemaal in jullie team? Ja, nou ja, eerlijk gezegd ben ik helemaal alleen begonnen met mijn man. Ja. En je man is? Stephen Wong Swisan. Ja, hij is ook een Swisan. Hij is ook een Swisan, ja. Klopt. En ons neefje die bij ons blijft, dat is David Liquishu. Dus met hem zijn we eigenlijk ook begonnen met z'n drieën van, hé, wat gaan we doen? Begonnen met de kaart. Mijn schoonzus heeft ook geholpen om de kaart in elkaar te maken en in elkaar te zetten. Jennifer Wong Swisan. Ja, en ja, zo hebben we het eigenlijk samen gedaan. En ja, we zijn gewoon begonnen met koken. Ja, ik vind het gewoon alsof we thuis koken, zo koken we hier ook gewoon alle ingrediënten nemen we mee. Ik zie bijvoorbeeld masala experience. Yes. Wat is een masala experience? Nou, we hebben verschillende soorten. Masala experience komt uit een kruiden, hè? Masala kruiden. Ja, de bekende curry noemen ze het hier, maar wij gebruiken de echte masala. Dus jullie hebben geëxperimenteerd voor de juiste smaak. Zeker, ja. Oké. Jullie doen daarnaast ook catering, hè? Voor feesten en dergelijke? Ja, zeker. Oorspronkelijk deden jullie dat, maar jullie gaan bijvoorbeeld ook grote evenementen doen. Maar dat bewaren we een beetje. Ja. Laten we eventjes teruggaan naar hier. Ja. Set take-out. Het is behalve dat er hier heel veel toeristen komen, komen er ook mensen uit de buurt. Klopt. Maar natuurlijk ook voor de mensen die een dag in Amsterdam gaan shoppen. Weet je, naar Kalverstraat of naar de Dam, naar de Bijenkorf. Yes. Of even een wandeling in de buurt maken. Waarom moeten ze speciaal bij Set even hun eten komen halen? Wil je me dat vertellen? Maar zeker. Als je naar huis gaat, je hebt lekker geshopt, dan moet je echt hier langskomen. Het is gewoon heerlijk. Het is echt authentiek Surinaams. Niks komt uit een blikje. Al onze sausen zelf maken we helemaal zelf. Dus los van de pindasaus, ook onze ketchupsaus maken we from scratch helemaal zelf. Onze bami sambal, onze tahu tempeh. We hebben ook voor de vegetariërs hebben we ook dingetjes hier. Bijvoorbeeld, hoe noem je dat? Pichil en gudangan. Ook heerlijke gerechten. Ook de gudangan, hè, dat is een kokospittige saus. Die maken we ook helemaal zelf. Zo. Ja, alleen nog net niet die kokos geraspt. Dat nog net niet. Maar goed, het is echt van een kokos. Hè? Het is echt kokosgerecht. Het klinkt heel uitnodigend. Het klinkt heel erg Surinaams. Ja, ja. En het water loopt over mijn lippen. Dus ik zou zeggen, laten we een beetje gaan proeven. Oeh. Maar voordat we dat doen, mag ik even een kijkje in je keuken nemen? Zeker, welkom. Ja, komt u maar door. Ja. De balie, hier gebeurt het allemaal. Als de mensen, klanten komen, ja, dan helpen we ze hier. Daar is de kassa. Mooi, en prachtig. Ja. En jullie hebben het allemaal helemaal zelf gemaakt? Helemaal zelf gebouwd. Het hier was, is onze keuken. Oh, hier wow. Is Janoa. En hij is lekker bezig om wat voor jullie klaar te zetten. Dat ziet er fantastisch dit uit. Dit zijn onze satéetjes. Ook helemaal zelf gemaakt. Ja, wat dus heb jij allemaal lekker zelf gemaakt? Ja, ik heb het niet gemaakt. Ik heb het wel klaar gemaakt, maar zij heeft het gekookt. Okay. Ja, de nasi van ons hier. Met kip, kousenband. Yes. En alles en lumpia's. Ja, ook zelf gemaakt. Helemaal zelf. Van de velletjes maken we ook zelf. Oh, hè? Geweldig. Ja, dat is de nasi. Ja. Die velletjes maak je ook helemaal zelf? Ja, de lumpia's zijn helemaal helemaal zelf. De vellen maken we ook zelf. Oh, wow. De vulling ook erin. Prachtig, ja. prachtig. En ook heerlijk. Niet alleen prachtig. Nee, dit wordt smullen. Nee, ik ga smullen. Ja. En wat dit een is mooie onze keuken. Een beetje. Ja, ik voel me gewoon happy hier in Amsterdam. Hartje, centrum van Amsterdam. En ik ben gewoon blij om mensen blij te maken met ons lekker eten. Maar als ik zo naar je kijk, dan kan je toch moeilijk boos op jou zijn. Kijk hoeveel liefde je uitstraalt. Oh, dankjewel. En dankjewel. Dat in combinatie met het lekkere eten, set take-out. Ik wil gaan proeven. Nou, gaan we doen. Marjan, ik moest je toch even vragen hoor. Want als ik hier een beetje om me heen kijk, ik voel me echt alsof ik in Suriname ben. Maar behalve dat, je hebt heel veel besteed aan zeg maar het interieur. Echt op zijn Surinaams, maar echt
een mooie decoratie. Wat kan je me een beetje vertellen over die prachtige houtsnijwerken die je op gang hebt? Zeker. Nou, net als wat hij al zegt, je komt binnen en je krijgt het Surinaamse warm gevoel. En ja, dit is typisch Surinaams, hè? Dit is onze eerste bewoners, hè? De Indiaantjes. Dit is een klok met de kaart van Suriname, als je dat goed ziet. Ja. En ja, de houtsnijwerken. Als je goed kijkt op alle houtsnijwerken, als je dat omdraait, dan zie je de houtsoorten die ook in Suriname voorkomen. Ja. Dat is dus gebruikt om dit snijwerk te maken. Ja, dus dat is het eigenlijk. Dat wilden we ook, een mooie plant. En ja, als je binnenkomt, moet je gewoon het Surinaams gevoel hebben. Geweldig. Dan ben ik nu toch echt wel benieuwd naar het eten. Bananenchips begonnen. Yummy. Het kraakt zoals het smaakt. Typisch Surinaams. Wat heb je allemaal voor me? Ja, u ziet hier op tafel een lekkere tillo, bacalhau noemen we dat. Het is eigenlijk gewoon bakkeljauw, maar net als ik zeg, ik heb aan mijn gerechten mooie namen gegeven. En in Suriname kennen we bacalhau, zoute vis. En het is hetzelfde als bakkeljauw. Veel mensen komen en vragen hoor, van, is het hetzelfde als bakkeljauw? Ik zeg ja, klopt, maar wij noemen het bacalhau. Ja. Dus dat is onze tillo bacalhau. Krijg je met kousenband erbij en met komkommer. Mm. Dit is onze bakabana, die maken we ook helemaal zelf. En met de pindasaus erop. Lekker. Ook from scratch. Ik weet niet waar ik moet beginnen, maar mag ik een vorkje van je? Oh ja, tuurlijk. Ik ga eerst bij de tillo beginnen, denk ik. Bij de tillo, alsjeblieft. Dankjewel. Zo. Heerlijk droog gebakken. Knapperig. Ja. Heerlijke smaak. Ik moet een beetje bacalhau erbij hebben. Ja, dan is het niet zo droog, inderdaad. Proef de bacalhau. Heerlijk. Ja, en dit is onze saté, ook helemaal zelf gemaakt, ook met lekkere pindasaus erbij. En hier is onze nasi, we noemen hem nasi goreng met kipfilet, met een beetje sambal goreng en kousenband. En dit zijn onze lumpias. Nou, je hoeft mij niet te overtuigen hoor, dit is echt... Lekker. Ik moet een appartement hier in de buurt zoeken. Toch nog even met je hebben over de prachtige garnering, de manier hoe je het ook opdient. Wat is dit voor een bijzonder bord? Ja, nou, normaal zijn wij eigenlijk je hoort het al, set take-out. Dus het is een afhaalrestaurant. Maar we hebben een klein terrasje, je kan ook buiten zitten en ook binnen. En dan vind ik het toch wel fijn als mensen hier zitten, ze niet in een wegwerpbakje eten te geven. Ja. Dus wat hebben we gedaan? We hebben daar van die rieten borden gekocht en hier met een dingetje. En mensen vinden het zo heel mooi om zo dan hier te eten. Dus het is veel gezelliger en lekkerder om Ik wang me ergens op Bali of zo. Ah, klopt, inderdaad. Het geeft ook weer dat hout, hè? Weer dat Surinaams gevoel. Dat je hier
Over het hout gesproken, want ik heb begrepen dat jij ook een beetje een distributeur bent van het prachtige Surinaamse houtsnijwerk. Vertel me dat ook alsjeblieft, Marjorie. Ja. Nou, kijk, net als we net hadden verteld over onze mooie houtsnijwerken, die verkopen we hier ook bij Set Takeout. Dus als jullie geïnteresseerd zijn, kunnen jullie ook altijd bij ons terecht voor deze mooie houtsnijwerken. Ook de indiaantjes daar en de papegaaitjes, een vrouw in kotto. Dus ja. Fantastisch. Nou, dan wil ik nog eventjes afsluiten naar mijn kijkers toe. Vooral de mensen die me op Instagram volgen, die weten dat ik een lekkerbek ben. Nou, geloof me. Zet ik al.